In 1861 bouwde Eeltje Holtrop van de Zee uit de Jouwer, masterskipsbouwer, die bouwde het mooiste schip wat er toen weer. De Erebellina. Een beurtschipje. Tekeningen maakte hij net. Hij die alles op tegen. En bekend is ik het verhaal dat hij zijn proemke pakte. En dan die er een paar stappen achteruit. En dan plakte dat bruine kousel op de zijkant van het schip en zei, daar moet de zwart komen. En zo bouwde hij de mooiste schepen. En doe de Erebellina. De koningin van het wetter. Erebellina, Erebellina, versterk bist, ik zeil die fine. Ik ben de zangeres. Dus alle liedjes die geschreven zijn, de teksten door Boukje Wietsma en de muziek door Herman Woltman, die mag ik vertolken. Dus echt het gezicht zijn van de liedjes. En daarnaast heb ik de rol gekregen dat ik de liefde ben. Dus de liefde voor het scootje, de liefde voor het varen. En dat is mijn rol in het stuk. Nou, wat ik niet kan zien, maar waarvan ik heb gehoord dat het er mooi uitziet, is dat Herman en ik, terwijl Herman gitaar speelt en ik zing, op de Erebellina aankom varen. Voor het eerst, dat mensen ons voor het eerst zien en horen. In het klein, op hun koptelefoon. Nou, dan voel ik me, zoals ook wordt gezegd in het stuk, net als de Erebellina, de koningin van het wetter. Zo voel ik me dan. Dat is echt heel bijzonder. Erebellina van mij. Toen de Erebellina te wetter ging, toen we in de zoveel publiek stonden op een kant en toen zongen we ik vanuit een preem een heel mooi Erebellina lied. Ja, niet te vergelijken met wat Ella No zong, maar toen dacht ik, ja, dit is een toneelstuk. Al het publiek op een kant en een schip wat er langs vaart. En alle mensen klappen en dan nog een keer erlangs. En al die scootjes op de achtergrond toen. En muziek en zang erbij. Nou ja, het even worden. Maar de culturele hoofdstad weer dit een reden om dit net op planken, maar op het wetter te brengen. Hoe kist dat regisseren? Want dan was de regisseur, maar dan was nou excuutjes en boordjes regisseren. Ja, en ja, ik werk er dan van, ik had het hele plaatje eigenlijk al in mijn holle zitten. Onderhand van een script of een verhaal zocht ik de beelden nog van me. Dus ik zag hoe ze varen en hoe ze dogen. En dan, ja, dat is de grap en de opdracht om dat te vertalen naar alle skippers en alle mensen die erbij belutsen binnen. Om dat echt hetzelfde plaatsje te krijgen. En dan is het soms echt timen van op welk woord, bij welk blokje, of bij welke muziek, mat we op. Nou ja, en dan is het dan het gevaar eigenlijk van, ja, nou is het deze wien, maar als het nou hudder waait, dan varen ze ook hudder. Dus mat ze bijvoorbeeld wel letter op. Dus het is, het jouwt dan wel uitdaging, hè, voor de komende 6 vaststellingen. Want het is dan net zo dat we nou al klaar zijn en dat het nou perfect is. Dat is elke keer denk ik wel naar een wedstrijd die we spelen. Fuck goed los jongens, hartstikke goed. Fuck goed los, kom op. Okay. Ja, goed zo. En nou kan je een beetje mooi 4,5. kan nou ik wel lossen, heel want goed. Je minder omheen. Ja. Rommelmatje, voorzichtig. Achter ons sluiten. Fuck een liedje beetje bakhouden straks jongens. Fuck een liedje beetje bakhouden straks. Super deluxe. Volgens mij heb je hem ook wel een hele goede chemie, hè? Ja. Ja, ik ben wat ouder en ik zie IFKS en hij ziet SKS. Ja. Maar ik denk dat dat mijn skip is. Ja, dat is mijn skip, ja. Dat meen ik echt. Mijn skip is ik de mijn skip van Jennewaard. We dachten de Zielclub, de SKS, de IFKS. Ja, meerdere Scootje Museum. En als dan just wat een samenwerking. En de muziek en het... Dit is het Jennewaard nog nooit dienen op deze manier. Een losspel of een theaterstuk op deze manier uitdragen. En dat is hartstikke moeilijk qua logistiek en qua dat je weet wat een werk het wees is, met al die skippen en die pontons en alles opbouwen, jongen. Als je dat van tevoren weet, hier het nooit in. Nee, maar dat is best wel zo denk je, fout doen door je, en alles deadlines en zo. Maar dat is eigenlijk gewoon perfect doen. En Marcian hebben we er gewoon een fantastische mooie voorstelling van maken. En wat Aris zei ik, die Jennewaards hier, dat is gewoon een goed familie. Een liefst dwarpje van 300 man.
en wat ze mij zijn allen aanpakken. Fantastisch. Nou, dat is juist. Dus de winter, daar is ik wel eens met het ijs. En daar zie je eigenlijk de ijsscène er ik in. Ja. Want dan vind ik schippers en schaatsers, dat is een mooie alliteratie. Ja, klopt, ja. De kelt, nee, het is een echt. Op vriest 20 graden. Die strijd een levenslang verlegd. En hij is niet, want hij keert ieder. Leven in de brouwerij. Zij jong en sterk en maakt niet goed van lievers. De hier weer de bron maakt even. Ieder spetliederij. Wat vond je ervan? Ja, ik vond het fantastisch. Prachtige avond. En wat vond je er zo mooi hoor? Nou, gewoon de hele geschiedenis van de scootjes. Het is werkelijk fenomenaal ten tonele gevoerd hier vanavond. Het is echt prachtig. Juist tieren vermaken, helemaal geweldig. Iedereen die hier naar komt, die had een mooie jongen. Ik ken het alles. Wij zijn een scootjeliefhebber, ja. Wij komen hier heel veel en we vonden het geweldig wat we gezien hebben. Theater op het water, echt. En we zitten dit schip te bewonderen. We hadden het er net over, wat een prachtig schip dat is. Prachtige noten. De Ebeline die is hier in Nijmegen, hier in Januari. Die is Nijmegen. Ik denk dat er nou een Ierstolf of Salinte dat gebeurd is. En dat hij hier nou een haardraal speelt in deze voorstelling. Nou ja, dat is helemaal geweldig. Dat zo gewoon is. Wij hebben genoten. Geluid wie ik prachtig, het zong, weer mooie muziek. Ja, het hele complete plaatsje. Hartstikke mooi, belevenis. Ja, want het loert, hoe zit dat? Oh, de koptelefoon, hè? Ja, dat gaat geweldig. Ik koest hartstikke goed verstaan. Hartstikke mooi jaren. Ja, echt een uitkomst. Joeg dat een beetje een extra dimensie ontstik? Nou, dat koest het gewoon heel goed volgen. En anders is in een eerste losspel wel eens wat minder. Of maar de wind of maar het roer, maar dit ging echt heel mooi. Prachtig. Ik hier eigenlijk altijd al een beetje de droom om iets te doen met muziek. Maar ik mijn koptelefoons op. Ik ben naar Concertwest Perelien ergens in Dordrecht. En toen vond ik dat zo fenomenaal, dat effect mijn koptelefoon op. En dan, dat het dan heel dichtbij die is. En dat is dan heel intiem krijgt. Dan komt de muziek heel direct bij die binnen. Dus dat weer eigenlijk voor mij. Ik wil graag een muziekmeidje, mij de big band, mijn koptelefoons op het wetten. Nou, toen kwam dit uiteindelijk al hier bij elkaar. En voor mij is het wel een beetje extra speciaal, denk ik, in deze première. Ja, klopt, ja. Een heid van 2 dagen. Ja, klopt. Dat is, we hebben, ja, ik heb er net echt ook niet zitten, maar sommigen hebben best wel een beetje ook niet zitten van, oh god, komt het al even goed? Want ja, Lieke die moest bevallen natuurlijk, van die Lietse. Nou ja, dat is Toonsje te midden om jou wat aan gebeurd. Is een Lietse Yveske geboren, 57 centimeter lang, 8 poen, een baas vrommers en een verschrikkelijke mooi famke. En dan nou, wij spelen en mooi dat ik dat dwam mooi van mijn vrouw. Dat is echt, vind ik helemaal te gek dat ze me dit gewoon gunt, weet je wel. En ja, dat is gewoon, Lieke is gewoon een fantastisch wiefje. Dat is mooi. Ze had het goed gepland, hè? Ja, ze had het super goed gepland. By the good plan. Ja.